knutselen. Wat heb je nodig? Glitterpapier, versiering, tape, gaatjesmaker, wc-rol, schaar, ballonnen, lijm, papier. We pakken de ballon en we knippen de bovenkant eraf. We doen hem over de wc-rol heen. Ik heb tape en die wikkelen we eromheen. Er zit een knoopje in. We gaan nu lint pakken dat hier aan vast moet. We hebben hem vastgemaakt met lint. We hebben hier lijm gedaan en nu gaan we hem rollen. Nu gaan we hem versieren. Maar waar is de versiering?